Div. Hey, wacht even. 1, 2, 3, 4. Dag Bonne, waar de rest? De rest. Ja, er is nog één, hè? Die ene persoon. Ja, die vertelt voor 12 even mij. Volgens mij is hem daar ophangen aan het affiche. Ja. Us Div is ziek. Ja, oh jammer. Ja. Hij had een thermometer in de molen, zegt juist. Ja, ik ben creatief, hè. Ik neem even de cameraman. Gert, kom even mee, want het is Div. De zanger van de band, die werd natuurlijk heel heeg, hè. Die lekker in country sferen trouwens, al die binnen. En ik had er maar even een thermometer bij die. En ook goed is Div nou onder de telefoon. Div, goeie mikje. Hey. Heb je de tv aan? Ik heb de tv aan, maar het geluid uit. Oh, maar heb je die mooie foto al even gezien of niet? Ja, die heb ik al gezien. Je bent ziek, dat is nooit leuk. En zeker niet met dit mooie weer. Maar we hopen dat je heel snel weer beter bent. Maar ja, ik dacht... Ik moet Dat wil ik ook. Ja, maar ik heb de rest van de heren heb ik hier mooi aan de bar zitten. Ja, leuk. Volgens mij ook gezellig, hè? Ja, het is hartstikke gezellig. Ze hebben nog een moeder staat er ook in. Ja, of ik bedoel even heen. Ja, nou, best nog. Maar Div, jongen, heb je al zo'n thermometer in plekken gehad die wij hem niet wil hebben of niet? Of valt het mee? Nou, die heb ik zeker wel op plekken gehad waar ik ze niet wil hebben. In mijn oor heb ik er een keer in gehad en dat vond ik echt helemaal niks. Nee. En in mijn neus en de rest was eigenlijk nog wel prima. Ja, ga ik in de gaten. Hey, jongens, hoe is het met je? Ja, wel knap. Ja, druk of net? Ja, altijd. Ja, de laatste keer dat je mee wint, dat vier je natuurlijk vanwege die EP. Maar je bent druk met het album natuurlijk, hè? Ja, zeker. We zijn nu heel druk aan het schrijven en liedjes aan het schaven. En natuurlijk bezig in de oefenruimte. Ja. En ben die noemers nou oor of echt nog work in progress? We komen heel eind, maar ze zijn nog net helemaal klaar. Maar we komen nu in de fase dat we alles dat we selecteren moeten. Wat heeft je voor spul? Wat nog net helemaal oud is, dus nu moeten we keuzes maken. Wat komt op de plaat en wat net. Is dat wat te plannen al? Hè? Want ik bedoel, Div is nou ziek. Dan komt er natuurlijk nog optredens tussen van alles wordt. Is het al even te organiseren met zo'n grote groep? Nou, dat is wel mogelijk. Maar daarom hebben we nou wel deze periode echt namen om te scronen. En spelen we dus een stuk minder. En dingen zoals Koningsdag, 4 mei en dat soort dingen gaan altijd weer terug. Maar we hebben wel volle minder shows. Vorig jaar gingen we om erbij 64. Dat zal dit hier volle minder wezen. Ja, omdat we de focus in de studio lezen. Willem, mag ik even inbreken? Ja, natuurlijk, jongen. Ja. Deze dag die draait eigenlijk helemaal niet om dit, zeg maar. Oh. Deze dag die draait eigenlijk om de jongen die je net hebt gesproken, meneer Jelmer Haniksma. Die gaat volgende week trouwen. Wat? Donderdag. Met zijn vrouw, een hele mooie vrouw Marit. Ja. En ik wil je heel veel plezier wensen. Het is jammer dat ik er vandaag niet bij kan zijn, jongen. Maar deze dag die draait om jou. Ja. Jouw vrijgezellenfeestje. En, nu een klein probleem, want jij bent vanaf nu sidekick van Willem. Ja. Bij deze. Hey! En wat jou achter die zit, Jan. Ik hier Jan vragen, was toen sidekick wezen, maar toen had het net een Jan, hè? Door de microfoon dat we net. Nee, ja, Martijn moet misschien. Hé, Martijn. Ik hier, want ik zei, hoe komt het met de soundkick? Nou ja, Jan zei, ik had net op dit. Ik zei, maar we jou maar regelen. Nou, te gek. Dankjewel. Ja, ik ben blij dat het leuk. Div, dankjewel, jongen. Hey, beterschap. Ja, dankjewel. En doe het geluid op de tv, want ik heb een sidekick voor de rest van de middag. Te gek, Prachtig, joh. Div, prachtig. dankjewel. Hey, fijne middag, jongens. Hoi. Ah, mooi te pakken, hè? Ja, hartstikke mooi. Ja. Hey, maar Jan gaat daarbij en ik zou sinds even achter die bar staan. Te gek. Ja, en we hebben al een laptop voor die kleers. Nee, Ja, en er staat een playlist op. jongens. Geweldig. Ik kom aan bij die waarom. Doe ik eerst achter de bar. Jammer, sidekick voor Joert. We gaan mooi te pakken, hè? We hebben mooi te pakken, ja. Is die kopje, man. Hij is nou nog bleed, maar... Aasen? De meest aan de eerste plaat staat er jammer, dus daar ga ik in ieder geval een sidekick. Jongens, Sjommertje hem door, je mij de kroeg verliezen, maar je blauwe, dat let ik kon je hem horen. Ja, dan gaan we. Hij is een goeie hand. En er komt er nog een vrijgezelle Jan nog net. Ja. Maar echt drank en dat soort dingen. En, Dus de lid nog net uit. en vooral naar oren in, ik net. Daar komt hem maar achter. Ja. Oh ja, dat soort dingen. Jongens, te gek. Ik ga een sidekick, dankjewel. Maar ik moet eerst even naar jou. Ja, maar had nog een leuke plaat voor mij, jongen. Nou, Miss Lucy, volgens mij... Ja, mijn die microfoon? doet het. Ja. Ja. We hebben hem in de studio, Omroep Friesland. Ik heb een mooi noemetje gelezen in. Welke? Ja, dat zal ik haast naar mijn aankondigen. Maar Miss Lucy, deze draag ik wel op aan mijn maten. Want ik vind het fantastisch, deze dag. Ja. Dus, komt-ie. Shakira, underneath your clothes. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar.
welkom bij het derde bedrijf van het muzikale dwarsplein van Friesland. Beeld, geluid, alles bij elkaar. En ik ben mijn sidekick die is even te Passion. Jelmer Joert van Diff. Die gaat in kwart trouwen en we hier hem Joert even verrast. Dus die mij straks weer plaatjes draaien. Nou ja, de jongen toch de Passion is, denk ik, komen we mooi even naar de nieuwe clip van Wieren. Had ze me van de morgen gestuurd. Ze ben er hartstikke druk met de West. Volgens mij de laatste details ben er juist nog gewoon versleutelen. En ik vind het toch wel leuk om dat op de radio te jaren. Jelmer, best er al. Willem, ja, ik ben naar de wc. Ja, dat is in mij genieten. Ik heb namelijk de nieuwe clip van Wieren. Mensen die nog televisie hadden, die kunnen dus even mij genieten. En hoor ze eerder op YouTube of wat dan ook even te zien. Maar van Wieren in ieder geval, nou hier in Noorderby Live. Eerst even naar uw sidekick. Ja, goeie. Jelmer, ja, de best van Diff. Die ben druk met een album bezig, een EP uit. Ik vind dat wij even Diff draaien, man. Nou, dat ken wel. Hast het nummer? Ja. Darker Place to Stay weer het dan. Oh, eens even wat oors. Vind ik wel leuk. Ja, nou is toen op de plaats daar. Komt-ie. There's an endless space between the words I write. I am the worst critic of myself. Try to fill the air with song and find out where my words belong. My thoughts go up in the void. Try to fill the emptiness with heavy thoughts just to confess I'm lost in the dungeons of my soul. Waving both my arms around to every word and every sound, and all I feel is emptiness inside. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. Darkness fills humanity. Many people who don't believe, oh, it's slowly becoming tragedy, you see. Negativity will take control and fill up on my empty soul. I'm tired, I'm the tiredness itself. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. All my fears, all I want is to disappear, to a darker place to stay. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. My voice is the only thing I hear. It echoes all my fears. All I want is to disappear, to a darker place to stay. Ja, mooi nou. Diff. Jelmer.
Wij maken nog even soundchecken. Ik ga even naar Ganna town. Die Ganna die zal nog even optreden. Of even, helemaal niks even. Want die had een prachtig mooie cd uit. Zal ik heel brutaal allemaal nog even vast even laten zien? Vonden, ja. Ja, ik ben dol op cd's. Hoef ik het zelf niet meer te doen. Wij moeten nog even een korte soundcheck met jou doen, hè? Ja, klopt. Ja, Wat doen we jongens? Doen we een plaat of doen we het even live? We zijn een live programma. ja, maar ik zou een plaatje doen. Want Ja, doen we een plaatje? Nou, dan doen we een plaatje. Ja, maar had je nog een plaatje, jongen? Eerst de microfoon. Ja. Had je nog een leuke? Ja, ik ken hem wel leuker. You're Beautiful, James Blunt. Oh ja, altijd. Komt-ie maar, komt-ie maar. Nou, daar hebben we hem. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. I'll never be with you. Yes, she caught my eye as we walked on by. She could see from my face that I was fucking high, and I don't think that I'll see her again, but we shared a moment. klopt. Op te downloaden. Willem. Dankjewel. Ja, Jan. Gebeurt wat? Hier gebeurt je van alles. Wat is er doen hoor, jongen? Vertel even. Achter de bar. Oh, Jelmer, bedankt, jongen. En voor de mensen die de radio gaan, Jelmer wordt ontvoerd. Die krijgt een blinddoek voor. De heer jongen gaat trouwen. Oh. Jelmer, hoe gaat het? Prima. Dankjewel, jongens. Camerameesken, audiomeesken. Jongens, dankjewel. Artiesten, dit weer Noorderwiel Live. Nou, ik ben weer gewoon van 1 uur en 4 uur.